Ga verder met de lijn. En nog verder. Oké, super. Veel beter, veel beter. Boeten is het heerlijk winterzwaar. En binnen in de theaters, in de hoeskamers en op de podia broest warm de cultuur. De K-routes zitten wij maar de noordmap op. En wij doen verslag van... Topvioliste Isabelle van Keulen jouwt een masterclass in Friesland. Een boetenkans voor noordelijk talent. Aad de Griepstra schreeuwt een boek over Grutte Pier. Deze schroer in Boetenpost is Tiegewarber. Hij is dan ik beneemd de dwarpsdichter van Achtkarspelen. Maar we beginnen met het festival Eurosonic Noorderslag van Alroene Weekend. Een must, want de stad Grace wie werd het middelpunt van de popmuziek op Europese schaal. Auke Wietse Bosma, meewerker van Omroep Friesland, komt al jaren op het festival. Hij volgt er de nieuwste trends. En dit jaar is hij onder andere benaaid naar Audio Adam. Een Fries Gracer-band die het alroende hier aardig aan het tropbrekken is. Zie je onder andere optredens bij 3FM en bij De Wereld Draait Door. Het concert bij Eurosonic met een stap worden naar een groter podium. Hartstikke spannend dus voor die jongens. Ja Marcel, hoi, ja. Ja, Auke Wietse, Omroep Friesland. Audio Adam, ja daar ben we nou op ziek. Waar bist je, want het is een immens groot terrein. Oké, ik ren even terug. Ik weet net dat ik... of ik je zie... Ja, oké, we zien elkaar. Daar is Marcel van de band. Ja, goeiedag. Marcel, Auke Wietse, Omroep Friesland. Hi. Welkom. Goed, nou, op zoek naar Audio Adam. Op zoek naar Audio Adam, ja. Beetje voor het concert, hè? Ja, ze zijn echt rete zenuwachtig. Nee, het is de derde show al deze week, maar zijn ze gaan het voorbereiden. Niet struikelen hier. Hallo, Auke Wietse, Omroep Friesland. Hoi, hoi. Hallo. Hoi. Hallo. Auke Wietse, Omroep Friesland. Hi. Hallo. Wat doe je zo ook van tevoren? Ja, even rustig opbouwen, hè. Dus een beetje, ja, indrinken, beetje wetter, bierken, gitaar stemmen. Dat werk. En hoe belangrijk is dit, Sisma, dit optreden? Eurosonic is voor u wel heel belangrijk, ja. Het is alweer een begin van een nieuw hier en je bent een protte programmeurs en ja, dus kun je weer in presenteren. Dat telt wel even mee. Jazeker, ja, dus we blij het weer staan. En is dit dan er even erop of eronder, even 200% gas? Knallen, zeker. Wel, het is een showcase festival, dus dat betekent dat je mag en kan presenteren voor boekers en pluggers en labelhouders en wat dan ook. En als het goed is staat het zo chockvol met die lui natuurlijk. Maar ja, dat is wel de bedoeling, dus ik hoop dat we hieruit heel veel festivals mogen gaan spelen. Zeker, ik denk dat dit jaar wel een stuk beter zijn geworden weer. En vorig jaar was het ook te gek hoor trouwens. Ik kom hier al laatst zien hier en elke keer ben hier honderden bands uit heel Europa. En die hebben niks gepresteerd en die willen alle de allerbeste worden van heel Europa. Nou, en Audio Adam is hier van hun. En ik ben heel benieuwd dat zij boppen dat Mayfield uitstekken kennen. Ben zij nou de beste van Nederland, de beste van Europa? Ik weet het net, we zullen het zien. Ze mij het bewijzen. Een kleermeidje? Er is geen meisje voor. Nee. Ik heb het zelf nog weer. Het podium is een beetje wankel, dus als het hier losgaat dan duwt het versterker de microfoon weg. Ik heb het gevoel dat die speaker van mijn versterker opgeblazen is. Want ook al houdt het drive helemaal dicht, dan nog is hij echt super overstuurd. Wat wij vielen, dat vielen de bandleden van het moet even gebeuren deze 3 dagen. Dat heeft Taskor een beetje. En ja, Audio Adam had het natuurlijk helemaal, joh. Die maakt het V-meidje en wij zijn erbij. What is happening to me? Je kent dus helemaal niet. Nee, ik heb er nooit van gehoord.
echt enthousiast nu. Ja, ik vind het echt wel leuk. Ja. Blijf je ze volgen? Nou, ik zal wel op YouTube gaan kijken. Te gek dat we hier mogen staan. Dankjewel al die mensen die ons in 2012 hebben gesteund. Ik weet dat jullie hier zijn. Ik zie jullie wel staan. Dankjewel. Dankjewel alle mensen die ons in 2013 misschien gaan steunen. Wij zijn Audio Adam. Veel plezier vanavond nog. Jasper, en? Ja, oh heerlijk man. Wat een feest hè. Woe. Je neemt aardig te pakken hè? Ja, voor mij wat toch? Zegt het leuk uit? Nee ja, ja, dit is lekker. Daar is een bak energie van. Oh, ontzettend. Ik ben nog een beetje shaky hè, dat had dan mij irriteerd. Bierken en dan... Wat een volle bak is. Heerlijk, ja. Nee, dat hier van tevoren nooit verwacht, net op deze manier. Maar dit is natuurlijk, dit is heerlijk, dus voor u is echt fantastisch. Ja, te gek. Het was helemaal vol, de tent was helemaal vol. En ja, de mensen stonden echt allemaal te springen met het laatste nummer. Daar is het nummer ook voor bedoeld. Maar dat weet je natuurlijk nooit, want dit is natuurlijk gewoon echt een serieus festival. Misschien wel de grootste van Europa of zo, ik weet niet. Maar dat, was, ja, dat ging wel los, ja. Van mezelf dan ben ik bijna niet meer aan het opletten dat ik eigenlijk moet spelen. Dan denk ik, vet, dit wil ik gewoon en dit is gebeurd. Dus je moet meteen even concentreren dat je eigenlijk gewoon een optreden aan het geven bent. Gewoon de muziek, de energie wat ze hebben op het podium, het is gewoon leuk. Jullie kennen ze goed? Nee, we hadden eigenlijk dit is de eerste keer dat we... Dus goede indruk. Verleden jaar kwam het boek Cruis van de Hollander uit. Dit boek over Grutte Pier verscheen tegelijk met een game over de legendarische Frieske volksheld. Schreeuwer is de 39-jarige squaalmaster en muzikant Ate Griepstra van Boetenpost. Het is net zijn eerste boek. Jetter Schreeuwer al een thriller en een tal jeugd- en bennenboeken. We zijn dwaande met, wie ben dwaande? Liewe Westra had de Lord of the Rings oorzet in het Friesk. Het eerste deel is er al en hij is nu met het tweede boek dwaande. En dan vreet ik mij lezers vanzelfs die even met een meisje en wil dat er nog wat flatertjes in staan of dingen die het wat oors kennen. En dat is een heel aardig iets om te doen. Dit is dan de Engelse tekst. En dit is het eerste hoofdstuk, The Departure of Boromir. En dat had de Liewe oorzet als Zonder Boromir verder. We zijn thuis bij Ate Griepstra in Boetenpost. Schreeuwer, docent, muzikant en dwarpsdichter van Acht-Karspelen. Hij schreeuwt jeder al een drietal bennenboeken, een jeugdboek en een thriller. Ik zette hij teksten oer voor het Frieske Johnny Cash project. In het Engels heeft ze een mooie term, jack of all trades. Hè? Dus iemand die wel mij een heel soort ding dwaande houdt en ik wil in een heel soort ding geïnteresseerd is. Dat omschreeuwt me wel een beetje. Dat is mijn heel soort ding, wil de weerde van injuist en ik wil met dwaande wijzen was. Verleden jaar kwam zijn naaste boek uit, Cruis van de Hollander. Een boek over Grutte Pier, de Kimswetter vrijheidsstrijder uit de 15e eeuw. Van gewone arbeiders en kasteelheren, het kweer is overal. Het boek verschijnt te jaren mijn game en krijgt al heel wat aandacht. In zoverre wie dit wel weer een uitdaging van mij, omdat dat werkje mas mijn historisch materiaal. Hè? Dus het is net zoals fantasy, dat is compleet iets nieuws maken wat er helemaal net jaren weer. Maar dan het beziek je mijn historisch rand en mijn historische feiten beziek je toch daar wel wat nieuws van te maken. En omdat het Keppelen is een computerspeeltje, Cross of the Dutchman. En daar zit een heel soort PR omheen. Dus ik had in verhouding met mijn jaren werk had ik nog wel wat meer aandacht in de pas.
Friesjes. Boppedot. Kwestje. Wielst. Kin uterje. Isbad. Skofke. Wargers. Ik ben hier op het Christelijk Gymnasium Beiers aan Dee. Dat is mijn werkplek. Ik ben hier docent Engels en Fries. Ik hoop dat ze me zien als een gedreven vakman. Ja. Ja, ik wil goed in mijn vak wezen, maar ik dus een soort van weten, maar ik een soort oerdragen naar de band daar. Hij vertelt altijd wel veel over dingen en als je vraagt stelt, legt hij het goed uit en zo. Ik vind hem wel goed op zich. Ja, hij praat wel Fries. Dat is toch belangrijk? Ja, nou ja, hij is wel aardig, maar soms dan is het een beetje moeilijk te begrijpen wat er soms bedoelt. Zeg maar, hij kan best sarcastisch wezen. En is hij een strenge leraar? Nou, soms, want soms, ja, soms, nou, nee, net echt. Ja, dus ik zet er een beetje opschreeuwen in het Friesk. Ik jou 29 lesuren. Oké, dus het best eigenlijk fulltime wel met squal aan de gang? Ja, dat klopt. Nou, flink druk bestaan. Hast je nog wat hier toe om te schreeuwen? Jongens, even dat de band op bed lezen, hè? Ja, en in het weekend. Is het net schande? Ja, dat is wel een goede vraag. Want elke creatieveling denkt wel eens van ik wil eens wat minder werkje en wat meer tijd houden om meer creatief te uitreden. En dus dan denk je wel eens van wat ik nou eens een dag of 2 dagen in de week vrij hier. Maar ja, dan moet ik breed op de planken. Hè? Dus koos dus in het Fries, maar is het hetzelfde reden dat ik dus nou Fries les juist? Ja, dat had wel mij wat te krijgen, want het schreeuwen had wel uitlokken dat ik het studeren wil en er beter in worden wil en dat nou ik mij voor de klas sting. Ja, is het ook iets omdat je eigenlijk op een barricade was voor het Fries? Nou, weet je, dan zoest de taalbeweger wijzen en aan de ene kant ben ik dat net, omdat ik wil zijn een versie als mijn grenzers wist weer, dan hier ik misschien een grenzers schreeuwen wil, maar dan hier dat min met mijn taal en mijn gevoelstaal wist. Maar dat maakt al wat nuanceren, want als je zodra je dingen op papier begint te zetten in het Fries en je begint te lezen in te ja, dan best in die zin ik wel iemand die hem ervoor inspannen wil om het Fries te behouden. Promoot Griepstra zijn boeken dan ook in zijn eigen lessen? Hoe zit dat? Ja, dat is een dilemma wat ik maar zit. Ja, want ja, ik schreeuw naar zelf en ik motiveerde mijn leerlingen ook in de eerste klas. Die moet ik 2 boeken van me lezen en dan krijg je natuurlijk al vrij gauw de vraag van ja, maar we dan een boek van jou lezen? En dan is het antwoord net nee, maar ik zei er altijd wel bij van ja, ik keer dat net actief promoten. Ik promote in eerste instantie het werk van orenschreeuwers, maar als Ben dat weet, het is natuurlijk ook leuk om een boek van haar docent te lezen, naar mij dat. Wat was er al je nog? Wat wil ik al je nog? Zolang ik inspiratie heb, hoop ik nog een paar mooie boeken produceren te kennen. Dat vind ik wel heel mooi om te doen. Even stemmen hoor. Ja, dat is ook wel. Kijk wel voor In seizoen is er eigenlijk al een heel soort van uitgaan. Ben ik al heel tevreden wat er al je loskomt. En het ene lokt het ook wel een beetje uit. Hè? De meesten op een gegeven moment weten die wel te vinden van vrij jonge schreeuwen die bij mijn neus op materiaal komt. Die zou wel schreeuwt van Ben, een beetje wat fantasy-achtig. En of we bijvoorbeeld een thriller hakken schreeuwen. Dat vind ik wel heel mooi om te doen, om toch echt wel wat spannende boeken te maken. Dus daarmee, ik ga nog wel een paar boeken in de holle zitten dat ik denk van die matten er eigenlijk ook nog even uit. Vanaf het begin. 1, 2, 3, 4. Vioolles krijgen op niveau, mooi publiek erbij en dan ik nog van topvioliste Isabella van Keulen. Dat is vanzelfs heel spannend. Van Keulen, ik bekend als jurylid van de dirigentenwedstrijd Maestro, joeg een masterclass in het Posthuistheater op het Jereveen. Verzint. Je hoort je
begint een heel mooi verhaal te vertellen. Niet iets wat gestudeerd is en niet wat met een tweede vinger in de tweede positie begint. Ja. Maar iets wat je nu gaat bedenken en ons gaat vertellen. Maar ik ben zelf net muzikaal, dus ja, de gong voor is een hele wereld eerder toen Leanne begon met viool spelen. En ja, we zijn daar in meegegroeid en ja, toen bleek dat ze talent hier. Ja, dan moet je daarin stimuleren en in meegaan. Al meer, maar het moet ook, daar moet ze het ook kunnen horen. Dus overdrijven. Dan denk je misschien, oh, ik overdrijf vreselijk, maar je moet overdrijven om te kunnen overbrengen. Ja. Precies. Precies. En nou moet je van elke noot gaan genieten. Al die intervallen. Alle intervallen. Probeer ze te proeven. Je mag je viool aanzetten, maar doe alsof je net, juist, blijf maar lachen en praten en dan kun je nu beginnen. Mooi. Voel je 2 meter groot. Dan gaat het verhaal verder. Het gaat een beetje anders door. Hoe lang repeteert je op per dag? Nu 5 tot 6 uur. Ja, omdat ik nu op het conservatorium zit. Alle dagen? Ja, zelfs in het weekend. Dat moet wel. En dat houd ik in als bepaalde andere dingen die het famkes van 18 jaar durven shittelen, tenminste, lijkt het mij. Ja. Ja, klopt. Ik heb heel vaak wel feestjes af moeten zeggen. Of, ja, ik ga ook veel minder uit dan andere medestudenten natuurlijk. Maar ja, als je dan ook een keer uit kan of zo, dan is het ook heel leuk. En ja, ik heb het wel voor over. Het gaat heel goed. Ik vind het heel erg leuk om sowieso les te geven, maar ook om jonge getalenteerde mensen iets mee te geven. Het is nu maar heel kort. Ze hebben allemaal 45 minuten. En dat ze in die tijd toch iets mee naar huis kunnen nemen waar ze iets mee kunnen. Dat ze niet alleen maar op dit bepaalde stuk een paar tips krijgen, maar dat ze eigenlijk ook misschien wat algemeens meekrijgen. En dat vind ik belangrijk om ze misschien een oog open te doen. Zo moet het eigenlijk allemaal zo. Hier, zo. Ja? Ja. Groot. Hoe ging het? Ja, goed. Ja, ik ben echt heel opgelucht dat het goed ging. En ja, veel van geleerd. Ze heeft veel goede tips gegeven. Ja. Welke tip vond je het meest waardevol? Ja, ik denk weer om ook gewoon muziek te gaan maken. Want ik ben nu klaar met mijn stuk en inderdaad om dan echt van te gaan genieten, dat is heel belangrijk. Oké, precies. Die is leuk, maar die is nog veel leuker. Ja, ik vind het gewoon sowieso heel leuk omdat het gewoon weer een andere persoon is. Ik heb elke week les van dezelfde viooldocent. En heb je nu weer iemand anders die weer een hele andere kijk op jou heeft. Dus dat ook weer hele nieuwe dingen oplevert. En dat vind ik wel heel bijzonder. Je bent op een hele goede weg. De masterclass is een onderdeel van een programmaserie van klassieke concerten, geesteld door celliste Pamela Smits. De directeur van het Posthuistheater, Gerard Wolters, die had mij benaderd of ze wilde een klassieke muziekserie gaan opzetten. En hij wist dat ik hier oorspronkelijk vandaan kwam. Of kom. Ik heb hier 16 jaar gewoond of zo. En mijn vader die was ook directeur van de muziekschool in Rinkelbom in Heerenveen. Dus mijn roots liggen hier. En omdat ik zelf cellist ben en natuurlijk de muziekwereld ken en mensen ken, had hij gevraagd of ik wilde helpen programmeren om de concertserie op te zetten. Als het puur naar het geld kijkt, dan zou je zeggen van dan moet je het eigenlijk mee ophouden. Maar dat geldt voor de opera ook. En dat geldt eigenlijk voor de dans ook. En je kunt alleen dan, vind ik, als podium zeggen, we nemen onze verantwoordelijkheid. We krijgen wel minder, maar nog wel steeds subsidie. En daarmee hebben wij wel de opdracht om daar iets mee te doen. En ik zie bij de opera, dat doen we al iets langer, dat toch uiteindelijk steeds een groeiend aantal
publiek oplevert. Bij de dans zien we ook een positieve ontwikkeling. Dus ik heb ook bij de klassieken al het idee van het moet wel een keer gaan lukken. Mag ik een aatje? Ach. Kun je als je een masterclass geeft meteen zien van dit wordt echt een topvioliste en deze dat zal moeilijk worden? Nee, ik denk wel dat je op een gegeven moment als je met leerlingen, als je ze iets beter kent, we kan natuurlijk wel talent zien, maar ik weet niet of iemand de discipline heeft om te studeren, of iemand genoeg steun van een achterban heeft van ouders, van leraren. Maar je ziet het rauwe talent zie je natuurlijk wel. Maar deze leeftijd, zo 20, 21, 22, dan kan je al een heleboel zien. Maar of er echt iemand het gaat maken, dat is heel moeilijk om te zeggen. Wij zijn na je week weer, maar onder andere het 15-jarig jubileum van Theaterselskip Probe. Dankjewel voor het zien en heel graag op na je week.